doe rest maar. Ja, doe eens met hem mee. Ja, kom hier met mij dan. Mijn fotokameitje voor als bewijs. Goeiedag mevrouw. Wilt u ook op de chatschwap? Meteen even abonneren. Hoppa! Dankjewel! Goedemorgen en hij een nieuwe vlog. We binnen bij de trein van Tietjerkantoor. We hadden de eerste kilometers er alweer op zitten. We hadden al 2 keer het paard kwijt, dus dat gaat heel best. Maar we zijn net heel veel werken. Maar we zijn weer op de route. We hebben al die leuke fotoopdrachtjes. Ik ben ook op zoek naar een boekenkast. Ik ben bang dat we die al mist hebben, maar wat weet. Een Wanne, een Bjemke. En ja, we rieden nu op de Pierre Napoleon Bonaparte dik. Nou, wie neemt je uit bij mij? Ik zou zeggen via net te abonneren en te liken. En dan maakt het er wel een leuke dag van. We matten de namen van deze kerken en wanneer het er gebouwd is. Ik zou zeggen, misschien dat ik een bordje vinden kan. Zie je voor het stelen. Hier staat 1830, 1980, dat ze wel voorzijden. Ja. Ja, sanctuary, maar is dat net, ja. Wat moesten we nog meer weten? Het bouwier. Oh, dat zit wel ergens in het stinger. Nou, hier is die wel datum, maar er staan meerdere datums. Nee, dit is meer een gedenk ding. Oh. En we moeten op de foto met de boekenkast. Dat hij door de red 70. Op de foto met de boekenkast. Deze man wordt vast wel op de foto staan, dat denk ik. Nee, doe rest maar. Ja, doe eens met hem mee. Ja, kom hier met mij mee dan. Waar wil een foto maken, jongens? Van u. Ja. Gezellig. Zo een foto maken? Super. All the people in the world. Ja, staat erop. Zit er dan leuke boeken in? Lucky Oh, Luke. leuk! Cool. Mijn nummer. Hey, succes man! Oh ja, dat is wel handig, hè? Ja. Alleen een macht, dus op iets alleen. Ah, jammer. Wij mis. Nou, wel gezellig als het heel in groepjes komt, hè? Deze hier was misschien wel mis de foto, dus het wie wel mooi dat je al een auto stiert. Maar dit was de eerste foto, dus u had dus toch net wat mist, jongens. Yes! Afvinken. Altijd mee. Achter de man, hoor. En we hebben weer een foto van die bal. Dus we zullen zo een foto van meidje. Maar dat is met de nou. Nou, iedereen die had hem gevonden. Dat is weer net zo moeilijk. Nou, wij gaan weer verder. Er zijn nog meer. Moeken. Zeker, het zit er nou even waar. Ja. Doei! Nou, dan ben we een heel klik beeld gewoon nou, jongens. Gezellig. Nou, maar toen ben je ja, bij wie maakt een dennenbeem versieren. En een beetje op margineel manier. En we moesten uw vuilnis bij mij nemen van de camping. Dus we gaan versieren met uw vuilnis. We nemen de vuilnis wel bij mij, jongens, hè, maar dat leek dus wel heel origineel. En hier met hele mooie bjemkes. Dus dat gaan. Eerst de slingers en dan de bal? Wat zou je hebben of zo? Mijn fotokameitje voor als bewijs. Ja.
Nou, deze man had de kries bij mij om. Die zullen we hem daar op een camping verseren. Dat ken ik natuurlijk. Dit weer de tombe van de reus. Ik een opdracht, gaan we echt voelen. Stiet op foto. We gaan nu spaat. We vervolgen. Inderdaad, we hebben om. We hebben om, ja. Dit is een rendstik. We doen een garden. Ik net een beetje. Ik 80 op de teller. Mijn 90. Laat maar. Er zijn hele pittige stukjes mij af heel stijl omheen, af heel stijl naar beneden. Maar dat keverke hard om goed. Wie redden het op, dus dat is maar wat. De volgende opdracht is dat we deze popjes stellen moeten. Dan zit ik een perend hoekje, zeg ik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34, 36. 36. Oké. Nou, 36 en we gaan er verder. Lukt het nog? Jazeker. Ik was terug hebben jouw gimbal is. Een echte Fries jouw gimbal is. Zo is het. Zo is het. Wil je het al een Fries taalfoutje voelen? Ja, man van de organisatie, we gaan even praten. We gaan even praten. Uh-oh. Ja, ja. Uh-oh. Nou, we gaan nou richting de tank. Oh, Richting denk de je tank. niet Bemmer. Maar die ben wel toe een keer kwijt. Ja, we gaan nou een plaatje van tanken. Wie weet ik waar het hier zit, dus dat is wel handig. Dus dat riet wel lekker zijn. Wij even witte west in de Maast en Gost. Dus ja, en dan ben ik wat dik, best wat langer, wat meer kilometers max is wel. Dus ja, Nog steeds wel mooi. nog steeds heel mooi. Ja. Oké jongens, even een update. Wat gaan we al hier? We hadden de tank nog van, wie me op de foto is. Dit zijn we net zien. Wie hoop je dit nog ergens te treffen, maar ik weet niet. Misschien hier. Zou je nog wel wijzen kennen, Marianne? Dus ik zo'n hakje wat. En wie maakt nou op de film met deze waterval. Dus we zullen op zoek met de waterval. Oh, een leuk treintje. Daar is er. Nou zie je nog een filmpje krijgen met jullie beiden erop en een foto. En krapje. Een filmpje en een foto. Is het foto? Ja. Denk op de foto? Oh, beide op. Filmpje beide. Foto in je. Maar ik wil beide. Ja, kom maar. Kom maar, Bibi. Foto. En een video. Ja. Zet erop. Ja jongens, we zijn haast bij de finish. Dat houdt in, we zijn haast op de camping. Dit is hem denk ik al. Welkom Franco Polo. Wat verdikke, een mooi paardje wij erheen. Ze werden hier net echt van dikke meidje in deze land, maar we maken niks. Je bent mooi op tiert, tevreden op tiert, tevreden op de rit. En we hebben een standje opzetten maat en dan hebben we een barbecue. Gezellig. Hier zit nog steeds links om een horen. Je finish. Ja, best tip. De finishvlag. Yay, we zijn er Marianne. Die trein. Afvinken. Jongens, we gaan het tentje weer op. We gaan dus vragen checken laten. Wie alle hier, 4 hinnen goed. Per vragen hinnen we net helemaal goed. Maar ach, mij de pret net drukken. We zullen nou even richting het pleintje denk ik. Hè? Daar moesten we heen. Ja, nou ja. En er zijn al wat meer. Zeker aan die ben je al. En hier ben al een prutje. Maar nog wel een paar binnenkomen. Maar het begint wel binnen te druppen. We zijn denk ik wel een van de... Je maakt een mooie kriesbeer met huis hier laten van de jongens. Oh ja, dat kunnen we wel even doen, ja. Ja, er ben één groep die hadden... naam is op Ja, die hebben de kriesbeem op het dak, dat ga ik zien, maar die hebben nou ook heel mooi versierd. Zit ik in of te horen, Pjatje nog in, die had ze ergens onderwijs jatten van weer. Kratje bier, flesjes, bierveldjes. Ja, nou, hier is wel origineel.
En dan hadden ze zo'n daktent. Ja. Nou ja. Vouwwijndak, een tent op het dak. Hallo! Shit, neem maar even mij. Gaan we het er even over. Vertel mij wat. Die gaan met Biemke daar. Ja, kom maar mooi vlak bij. Biemke. We gaan naar Biemke. Doei! Hoi! Een nieuwe vlog van Chitsvlog. Hoor deelnemers binnen alweer al. Hier maar staan. En het liep het terug te blijven. Wat vind je ervan, man? Hou het mooi hier? Machtig. Ja, dat vind ik mooi. Film? Tja, die oude doet het rijk. Welke? Remleiding. Ja, totaal. Dat is een remleiding. Goeiedag mevrouw. Doet u ook op de Chitsvlog? Hoi. Weg in hem, je tent opbouwen. Hij is die hem natuurlijk. Oh, wat gezellig. We zitten mooi onder het BMK. We gaan een mooi smoek plakje. Daar staat weer bij jou. Zit je maar een mooi plek. Wat jou die van omheen? Er zit wel een raakgat. Gaan we dat zien? Of maakt het dat Jim net zo vol uit? Heel meer aardig aan. Of we dat daar hebben. Succes. Ga je dat loren op? Ja, dat staat erop. Dat staat erop. Dan zijn we zien dat hier lezen onze tekens nog in. Ah man. Dus die onze kessens en uw stekkers al hier mooi mee doen. Bergen hoor. Want het is wel wat shit, check. Mooie dikke bende hebben we er zo stadion van maken. Maar nou ja, wij zullen even eens omklaaien en dan aan de muziek en de barbecue in. Marianne to the rescue. Kom op Marianne, hoe is het? Jammer. Ja, lekker. Wat zie je, dik spoor. Oh. Ze zijn al druk aan het barbecue, Marianne. Gaan lekker eten. We woont daar. Oh, lekker. Het is dat Jim de Gun. Hallo! Het is dat Jim de Gun het gaan, maar dat is heerlijk. En hier is aan dus de muziek. Ik heb lekker eten. Alles goed? Ja, met jou ook? Mooi. Jullie reden met de hekke auto's? Met hele goede, coole auto's. Wij hadden de mooiste. Wij hadden de oudste, de kleinste en de mooiste. Kever. Allemaal, ja? Ja. Jullie Fries? Wij zijn Friesen, ja. Noorden van Holland. Juist. Helemaal van Noorden. Ja, wat goed. De Wadden-Nederlander. Ja, wij zijn gewoon Wij Friesen. zijn meer dan Waddeneiland. Heb je een tattoo? Chitsvlog. Ze heeft wel meer tattoos. Kun je scannen? Ik ga den die scannen, hè. Ja. Dat ik weet dat ik een echte ben. Een echte, dit is de echte. Dat is andersom. Ja. Hey, daar was hij. Meteen even abonneren. Hoppa! Dankjewel. Nou, we zitten druk in het feest. Het is super gezellig. We gaan barbecue hoor. Nog lekker doorsje. Oh, barbecue. Ja, het biedt iets. Het Het kwam van de barbecue hoor. Ja. Ja. Nou ja, prima. Even lekker doorsje. En ik ben aan het van noemen, jongens. We hadden even ingestudeerd gelukkig. Doe mij eens trouw. Oh, ik mij. Ik gelukkig al even ingestudeerd. Oh, dat vind ik er niks aan. Maar dit is wel een ploegje meest en dan komt het nog. Alles scan. Wish me luck. Kom maar goed. Oh
prachtige joen. Wij gaan naar bed. Wij zijn helemaal geer. Oh, nog één op de wc's, nog één keer. We gaan naar de tentdag en morgen de laatste dag. En dan denk ik morgen tukkel ik met de ben naar bed. Ik zei van nou, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon kom heen en via net de chitsvlog te downloaden voor op die chill app, weet ik veel.